FC Groningen heeft de belangrijke uitwedstrijd tegen Sparta met 4-2 gewonnen. Na de 1-0 voorsprong door een geweldige afstandspegel van Thomas Enevoldsen maakte Sparta snel gelijk. Maar in plaats van dat de kopjes gingen hangen, rechtte FC Groningen de rug en scoorde via Tim Maatafs de 2-1. Dat is iets waar ik ook heel blij mee ben, dat we in deze competitie al vaker goed zijn begonnen. Zeker in de uitwedstrijden en dan bij een tegengoal zakten we gewoon in elkaar, zoals tegen Feyenoord ook weer. En nu kwamen we eigenlijk heel snel door een goede goal van Maatafs, goed uitgespeeld, kwamen we op 2-1. Ja, en dan kwam weer Enevoldsen in beeld. Met nog eens twee afstandsschoten van buiten het 16 meter gebied zette hij in een tijdsbestek van 12 minuten de 3 en de 4-1 nog voor rust op het scorebord. En vooral zijn derde mocht er wezen. Ja, also a stunning goal. I think in the first half yesterday I should, every time I had the ball just shoot a goal and it will win in. So it was one of these days where everything happened for me good. So yeah, it was really nice. Sparta ging in de tweede helft fel van start. Dat was iets wat trainer Ron Jans wel had verwacht. De tegenstander die krijgt in de rust toch weer de trainer die het weer anders neer gaat zetten. Die gaat wisselen, een andere speelwijze. En we wisten dat we gewoon moesten tegenhouden. En dat deden we eigenlijk goed, maar toen viel toch die goal uit een corner. Waar we gewoon niet goed op stonden te verdedigen. En dan moet die derde goal van Sparta niet vallen. En ik vind dat we voetballend te weinig hebben geboden. Want als je de vijfde maakt, nou ja, dan had je er een feestwedstrijd van kunnen maken. FC Groningen staat nu op de 12e plek met 17 punten. En speelt aankomende zondag de laatste competitiewedstrijd voor de winterstop thuis tegen Heerenveen.